Morgen begint de vastelovend, maar El Eind kachelt nog een dag met zijn vastelovensvereniging door de provincie. Zien prins Bart en president Ruud Horst aan het eind van hun 10. Hebben ze nog 7 dagen rondcrossen genoeg gezien? Nee, het Leudal heeft er nog wat bewaard. Het is het toetje op de taart. Hunsel is het vastelovensnestje waar de rood van L11 deze week zal crashen. Cultuursnoeven doen we bij de Serdelhung. Op naar het laatste vastelovenscafé. Wat zing? Ja, morgen is de Zoomcall! Morgen gaan we beginnen. Dat is de laatste vanavond. En het is toch wel echt fijn dat we dan op de laatste nog Hunsel maken. Eindelijk naar Hunsel. Eindelijk een keer naar Hunsel. Heerlijk. Voor de Serdelhung. Hey, en we maken het dan. Het is gewoon hartstikke gezellig. We gaan eens even erop, hè. 1610 En morgen- bij de café. Morgen een Zoomcall. Morgen rustig aan. Hey, kom op, naar binnen. Och, daar is hij! Ja! Gaat decoreren. Dank je wel. Ja! Is er proberen voor Ja! Hoppa! Maak Dat zijn ze. Ik heb alleen nee, ja, zeker. Hop! Dit was het. Oh! Mijn goed! Dit was het nieuwe prins. Oh, wat een scherpe pin! Oh, dat ben hoe leuk gekleed. Kom maar, hoppa! En een beetje beer. Oh, hier voor de borst, hè? Wat ja, Welkom mee. is de prins! Wolfsfrank, inderdaad. Ik ben president Ruud van de Rood van L11. Oké, president Ruud. Fijn dat we heen mogen zien. We komen een beetje van hun kennis. Lenen, zeg maar stiekem klauwen en dan nog zelf inbuigen. Vind je dat goed? Dat is prima. Dat is fijn om te huren. Ja. Is er een motto bij jeugd dit jaar? Jazeker. Dan kom erop. Ja, nou ja, met een shotje en een pilsje in het handje geven wij gaas in het Sardalenland. Mag gewoon gedronken werden. Dat is gewoon om te huren. Dat vind ik van het erg. Hey, dat van ons is hoofdvaardig. Dus of hier met alle creativiteit in Hunsel een beetje kunt helpen om het af te maken. Dat zal Ja? zeker lukken. Van pas 2 regeltjes. Ja, neem ze een stap. Oké. ja, Komen ze, hè? ja, En dat dan is goed. maar als ze 20 minuten gedurende de uitzending om net af te maken. Oké, Goed goed, hè? oké. Let op, let op. Doggendens optie sardelhuntjes. En geef eens 11 rundjes. Ja? Snap ze hem? Hebben? Ah, oké, ik heb hem. Ja, ja. Doe. Is hoe de prins halen? Ja, dat wordt er wel bij, hè? Ja, hol de prins. Waar is die hoogheid? Kom op, ja. Pakket. Ja! Dat is wel eens café. Tot zo, hè? Dit is de prinsresidentie, dat moet. Ja, hier woont de prins van de Sardelhung, Richard I. Als het om feesten gaat, kijk, daar verwacht ik een hoop van. We gaan eens even kijken of er is. En of er een beetje zenuwachtig is voor dadelijk in het café. Want dan gaat het ontploffen, dat kennen de hangers, hè. Dat moet de hoogheid, zie je. Hallo. Jawel, goeiedag. Ruud. Hoi, Richard. Ruud Kleine van de Rood van L11. Ah, doe best hoogheid van de Sardelhung. Ja, correct. We komen bij Ug het kennis gehad. Hey, we hadden dit verzeerd, man. Het ziet Ja, er chic gek hè. uit. De vereniging plus de vriendengroep van mij. Mag ik binnenkomen? Ja, Dat is zeker. een Zit beetje- welkom. Nee, Kom goed. binnen. Ja. Kom binnen. Binnen is warmer. Doe je, ja, zeker. Hey, kijk. Is dat dan de prinses? Is de vraag. Ja, hoi, Hoi, ik ben Ruud ik ben van de Kelly. Rood van L11. Best prinses. Ja, prinses Kelly. Dat moet of dat wil ze of wie gaat dat? Ja, dat ligt aan de prins, hè. Of Ja. jij dat wil. De prins wil het. Ja, Ja. ja, dat was duidelijk. Dat was duidelijk. En had ze ook nog adjudanten. Ja, en een prinses en een adjudant hè. Hey, maar ik zoek dit wel meteen, hè. Verzunt is een Hunsel. Nou, oké, duidelijk. Maar Maasbree, Ittervoort. Volgens mij komen Ja. we allebei net uit Hunsel. Klopt, klopt. Ik ben geboren in Ettervoort. Ja. Ik ben opgegroeid met mijn mam en mijn zusje. En eigenlijk altijd in Hunsel altijd in Hunsel geweest, van klein af aan. Heb je familie. Ja, en later nog kreeg ze daar in een vriendengroep zitten. En zodoende dat ik eigenlijk altijd in Hunsel aanwezig was. Altijd Dus in Hunsel Hunsel was. hoogheid is eigenlijk veel leuker dan Ittervoort. Ja, absoluut. dat Dat durf is- ik wel hel op te zeggen. Die prinses en Bree opgeholen. Ja, ja. En Hunsel is ook veel leuker dan? Maasbree? Echt? Ja. De Nee. twijfel een beetje, de twijfel een beetje. Jawel, ik ben niet meer om. Ah, het vaste lovensvuur brandt ook heen, hè. Dat vind ik gewoon Ja. om te zien. Hunse gezelligheid, hè. Hey, en dit? Ja, dat heb ik gekregen van mijn adjudanten. Wel een vrij mooi iets. Aan de ene kant staat als een spreuk met een pilsje of een shotje in de hand. Geef en gaas in het Sardellenlandje. Dus Maar dat mag gewoon, drinken. Ja, gewoon. Met mate natuurlijk. Hè. Het kan niet zo zijn dat ze dronken op de bühne stijgt.
Maar af en toe een pilsje tussendoor moet zeker kennen, Oké, absoluut. Dat is wel een vuurdeel, En hè? af en toe een shotje. Hè, En hij Van heeft 6. namen. En ik denk dat Ja. jij wel een keer volmaakt vanavond dan, hè? Absoluut, absoluut. Hoogheden, dat gewoon veel metnemen. Ja, is goed, doen Kom we. op, vergond. Yes. Ja, kom. Hier komt de prins! Gaas op de vleugel! Puntje of een jooi in de zaal. Voetbal of een jaren kunstbal. En het jeugdprincipaal zien wij gezond. Die kennen vissen met die weg. Mijn grote Jacobusklop, ze de op tot veuren gekleurde schop. Kop die middag tot aan de bovenpoel op, Joris de Bellen geven In een zon is het eindwoordjes, gooi het gas erop, kan knieën is. Met een pilsje of een shotje op, zo het is dat keer met de naast erop. Ze bellen, het zwingen nu al die rintjes, met vastelovens volle gas en iedereen aan de maat. In een zon is het eindwoordjes, gooi het gas erop, kan knieën is. Ja, even vertellen wie het in zijn werk gaat. Vier leggen contact met de bevriende Vastelovensvereniging en vragen met weermotten van hoe ergens kallen over Ugdorp. En toen gingen we vier met de Sardelhung in gesprek en die zachten, nou, dat moest echt over Hunsel met Marleen Rutte kallen. Marleen, wat leuk. Ja, goeieavond. Was het dat ze dorpsgids was of zo? Ja, nou ja, ik kan er niks aan doen met een echte Hunselse. Ja, dat is een Hunselsmeertje inderdaad. En ik denk, dat is ook een beetje een vrouw van de wereld. Toen zou het toch makkelijk een leuke penthouse kunnen kopen in Maastricht of in El of zo. Nou ja, ik heb mijn... Oeh, dat lijkt gevoelig, merk ik. Jo, jongens, sorry hoor. Nou ja, ik heb mijn penthouse hier op Ekenstrot, dat is meer als zat. Ja. Opgegroeid in Hunsel. Wie werd ze dan bij de Vastelovend erbij getrokken? Want dat ziet hij nogal stevig erin te zitten. Ja, echt enorm. Eigenlijk, ik moet zeggen dat het gelijk met de paplepel ingegeven werd. En dat is nu nog, als ik nu de Kleinwichter zie, dan is hetzelfde als wie dat bij mij vroeger ging. En ja, de Duismit met de optocht. Mama's die maken alle kletjes, die verzinnen alles. En dan moest je meedoen met de kinderoptocht. Super stoer. Dan komt de jeugdbondje middag, hoe dat ze aan het middenhuis. En als ze dus die jeugdbondje middag een beetje ontgroeid is, dan gaan ze met die vriendengroep een wagen bouwen voor de grote optocht. Ja, en we hebben wagens genoeg gebouwd. En ja, wie... Dus eigenlijk, want ik moet even het groot maken, is Hunsel veel leuker dan El. 100%. Oh, kijk. Groepen is dus belangrijk. Onze hoer heet Bart, die gaat kijken bij een groep die dont midden in de optocht als vrouwen. Graag. Nog kilometers, het hele duistere land. Wij komen hier aan bij een grote kippenbedrijf. En er werken, ik weet niet hoeveel, duizenden eieren per dag gelakt en gestapeld en zo. En dan komt muziek uit die loos. Dan gaan we eens even kijken. Dat is gewoon wel leven. Hoi, hoi, hoi. Dus hier is een FC de Boerenbond. Ja, FC de Boerenbond. Hey, ik ruik een beetje de kippen die hier. Ja, lekker, ja. Wie lang loop je al met de optocht? We zijn al
We doen al 38 jaar met dezelfde bezetting. Met een sfeer? Met een sfeer. Ja. Dus immer dezelfde club. Dus dat is ook altijd, zeg maar. Ja, ik ken niemand Biegebroek. Ja. En wie geeft dat altijd grote wagens gebouwd. Ja, ik zie het. Altijd. Een geweldige chique wagen. Want de wagen, dat doen we pas Sunje Smurfs. Oh, dat is als de optocht zelf is, dan maak je hem nog. Dat is juist Bilo niet. Ja, we doen... Nee. Hey, maar nu heb ik hier zit in een kippenboerderie. Met kippen zijn chicks, hè, maar dat heb je op je ook met chicks. Met vrouwen eigenlijk. Ja. Wie zit dat? Weet je maar, af en toe gewoon was dames verkleed, ja. Want? Wat is dat? Die kerels die immer als vrouw willen komen. Wat is dat dan? Die kerels zitten gewoon aan het been van ons, hè. Oh, dat is shares in de benen. Ja, zeker. Dat is ook al. Nee, dat is nog lang voor het carnaval. Dat is zo heel lang. Ja, en de omhoek blijft dan. Gewoon de letters eraf en dan komen nu letters erop. Met wasbenzien. Wasbenzien, even er vanaf. Ja, zeker. En dan nu erop. En dan doen we tekst erop. En wie scherp zijn de grapjes die je maakt? Wie vervelend is het voor de nu wat ik te horen kreeg? Valt het met? Bijvoorbeeld in een kameraad, hij net een stand gekregen, een goede kameraad. En hij hebben we achterop een wagen geschreven, op zijn stand en met zijn schemel van. En dan hebben ze dan ook prijs met? Vanaf 1995 hebben ze een Hunsel en de Knauwelprijs noemen ze dat. Ja. Dat is eigenlijk voor het carnavalistische of het leukste idee. Ja. En dat is 15 jaar. Volgens mij hebben wij de 13 keer gewonnen. Dit was zo zijn eerste, dus ook wel een van de mooiste ook. En dat liedje, wat ik hoorde net toen ik binnenkwam, dat liedje, wat zing je altijd? Ja, dat is van onze prins en de fietsenmaker. Zullen we nou eens even zingen samen? Ja, dat gaan we wel doen. Wacht, pak de accordeon erbij. Wie de fiets is gejat. Wie de fiets is gejat. Wie de fiets is gejat. Nee, al jongen gehad. En wie gaat dan weer? Je kunt zijn om naar huis te lopen. En ook ik aan jongen doe het te kopen. Prins Roger is uw oud bezoeken. En zijn FC Ik doe het nog. Ja, zuster Ruud, dan moest je naar prijzen wordt voor als vereniging uitdelen. Dan gaat het om. Zing door. Kijk, het is de Christmas, het is vastelovend. En vooral de quizmuziekje nu, de quizmuziekje van accordeon, ja zeker. Want dit is de sceptervetten. Deze meneer had de scepter al in hangen. Ook bij onze vereniging gaat het zo. Dat wint ze de scepter van de hoogheid, wint ze bemachtigen. Wint ze een vaatbeer. Komt weer 1 minuut 11 spelen met vragen wanneer het kerstliedje gestopt is. Zullen we er klaar voor? Hallo Centraal. Is ze met? Ja? Ietsje vroeg, dat gaat het. Wat is volgens de Hunselse woordenlies Hunsels, vuur, en ik zal het in het Nederlands, een zak snoep? En een zak sop. Fout geantwoord. Wat de deurig. Voor deurig. Alsjeblieft, pak de scepter. Vraag 2. Wat is een oranje tipje? Geen idee. Fout geantwoord is een vlinder komt vuur bij de Uffelse berg. Scepter je toe in. Ja, zeker. Ik kom bij je zo, Kom een beetje in het licht, dan kunnen we de vraag spelen. Uit wieveel spelers besteedt het team bij het Hunselse vastelovensvoetbal? 11 man. Dat is fout geantwoord tussen de 3 en de 4. Scepter gaat heen, nog hard. Zeker, geef hem maar deurig. Welke activiteit begint morgenochtend om 7 uur in Hunsel? Morgenochtend? Dat je niet weet. Het is het bouwersbal dat werd op vrijdag goed gezonden. Dat had ik niet te vertellen. Dat is fout geantwoord. Volgende. Alsjeblieft. Hoe dit gaat helemaal met die tijd? Even kijken. Een van de monumenten is de Uffelse Muurle. Uit welke eeuw kunt die? En daar kan 2 antwoorden goed zien. De 18e. Dat is fout geantwoord. De 13e of de 14e eeuw. Hey, bij komen voor. Wit spannend. Bij welke verein zit een prins Richard eigenlijk? Panna. Sorry? Fout geantwoord. Ja, geef hem maar. Oh! Ja, voor goed kabelen. We moeten nog 1 vraag spelen, want dat is toch geen antwoord gekomen. Komen met dat muziekje, ja, zeker. Eens even kijken. Gewoon een leuke voor die goed zoeken. Door pap van de prins, zieliger. Wie werd hij genoemd? Geen idee. Dat is fout geantwoord. Met stoere vaatbeer. Proficiat. We gaan gauw naar de parochiezaal in Hunsel, want daar moet open blijven. Ik ben Thijs Peters, voorzitter van carnavalsvereniging De Snelling uit Hunsel. Deze zaal heeft wat extra ondersteuning nodig van vrijwilligers, dus wij gaan als carnavalsvereniging instappen in de stichting om dan met deze zaal proberen open te gooien. Ronnie Magapelski. Alleen.
Nou, deze zaal is voor Hunsel heel belangrijk. Het is eigenlijk een van de enige ontmoetingsplekken nog die we over hebben. En daarom dat we ook met een 7-tal verenigingen nu samen zijn gegaan om deze zaal open te houden. Ja, Johnny. Vlinders in de koek, stik ze rupsen in die koortje. Johnny! Ja, Johnny, dat is toch... Nou, dat heeft best wel wat voordelen. Mensen ontmoeten zich niet alleen op de activiteit, maar natuurlijk ook in de voorbereiding. Zoals we nu kunnen zien met het oefenen van de Bondje Hoving. Dat is ook een ontmoetingsplek voor de mensen natuurlijk. Om elkaar even te zien en elkaar even te spreken. Hey mannen, proost hè. Is dat hè? Ja, voor mij persoonlijk is het natuurlijk een heel belangrijk gebouw. Van kind af aan, ik ben in Hunsel geboren en getogen. Ik kende niet anders dan dat hier in de zaal was. Zelf heb ik als kind typles in deze zaal gehad. Ik heb hier nog les gehad, omdat er te weinig lokalen waren in de school. Vervolgens heb ik hier mijn huwelijksfeest gehouden toen ik getrouwd ben. Koffietafel van mijn ouders bijvoorbeeld. Maar ook alle carnavalsactiviteiten die door zolang als ik leef zich hebben afgespeeld. Ja, dat zijn natuurlijk allemaal mooie herinneringen. Nou, ik denk dat we wel een voorbeeld zijn voor andere dorpen in gemeente Leudal. Wij zijn een van de 16 dorpen die inderdaad behoefte hebben aan een zaal, maar wij zijn wel heel ver al met de plannen maken. En de gemeente heeft ook in de beleidsnotitie staan dat koplopers werden beloond. En ik hoop dat we ook voor dit initiatief in ieder geval beloond gaan worden. En dat de gemeente wel meedenkt in de realisatie van het hele plan. Ja, een beetje carnavalsvereniging die heeft natuurlijk een eigen naam. En nu is dat hier bij de Sardel. Ik stond hier bij Har, een van de oud-prinsen. Hè? Ja. En de Sardel Hung, zo heette ze toch. Hè? Dat is eigenlijk een sjaalnaam, toch? Ja, het is eigenlijk een beetje een sjaalnaam. Maar... Wie is het gekomen? Wie komt dat aan? In 59... niet te lang, kort te ver. Kort. Ja, maar kom, maar dat is wel essentieel, want... in 59 is eigenlijk de vereniging opgericht door een stel jonge lui. Jong Hung. Jong Hung, inderdaad. En die zaten in een café, wie kan jongens, en die wilden de carnavalsvereniging oprichten. En dan komen ze, nota bene, waar ze straks om gelachen hebben, met die van El samen in een café. Okay. En dan was het gesteggel over en weer. En toen zag hij die van El op een gegeven moment, geen Sardel Hung. En toen was de naam geboren. Het Sardel is eigenlijk, dat is een groen gewas, wat eigenlijk in die tijd gezaaid wordt dat het stopland was. Als de terf en de koren van het landje wordt losgetrokken, dan wordt er Sardel gezaaid als een groenbemester. Maar eerst wordt dat, als het 15 centimeter, wordt dat gemaaid en dat was 4 voor. En wat overbleef, dat was groenbemester. En dan gingen ze met een kar met Hung de veur. Ja, dan moesten ze gaat rollig overheen denken dat ze een hond door de Sardel heeft gelopen. En dan riepen gewoon die van Hunsel, die Sardel Hung. Dan lopen ze weer. Hè. En dan hebben ze die op een gegeven moment prins gemaakt. In 96? In 96 ben ik prins geworden. Harry de Eerste? Den derde. Want wij wonen nog allemaal voor. Ah, dat was dus de medeoprichter Harry van Geleuken, Harry van Brugger. Daar woonde niet tegenover, toch? Daar woonde niet tegenover, eigenlijk in de bocht. En die was met de oprichting erbij. En die is eigenlijk de 4e prins geweest van de Sardel Hung. Onder het motto hand in hand door het Sardellenlandje. Hij is in 2014 gestorven, geloof ik. Hè? En hij heeft dat, heb ik gelezen, hij heeft heel bijzonders gedaan. Ja, zeker uniek. Hij een heel warm hart voor de verenigingen van Hunsel. En het heeft er ook in financieel laten blijken ook nog zijn dood. In zijn testament sting. In zijn testament heeft er vastgelegd dat de verenigingen een x-bedrag kregen, wat uitgekeerd zou worden over 5 jaar. En dat is geweldig. En we zitten nu in 2020, dat moet nog uitgekomen. Wist al het geweest? Ja, dat stond er ook in omschreven eigenlijk. Na afloop eigenlijk, als die 5 jaar voorbij was, dan zou er een groot feest gegeven worden ter ere van Harry van Brugger. En is dat al geweest, het feest? Nee, dat vind je in juni. Wat is het voor feest? Wat wordt het vergeten? Nou, dat we een groot feest op het plein met een grote brunch, met een orkest en... Ja, het wordt een groot feest voor de hele gemeenschap van Hunsel. En Marleen zingt voor dik zeker? Daar gaan we wel van uit, hè. Ik heb me het moet toch wel. En heb me laten vertellen, dat woont toen neven Marleen. Wie is dat om neven Marleen te wonen? Ja, het is te wied om dat te vullen, maar... Ze mogen wel eens oefenen, Ze mogen wel eens oefenen. Nee, dat is net te wied voor. Zoveel mensen met hem gaan zingen dan? Ja, dat zullen we doen. We hebben erbij halen. Dankjewel. Haroe, dames en heren.
Het uitgaat met mij en het uitgaat met u. En van oor tot oor met 10 stralend gezicht. Iedere zin, ieder lied klinkt wie een gedicht. Die levensrefrein, dat betovert mij. Het ganse jaar zoog ik wat ze hebt gemist. Maar een blik ziet mij wie laat het is. Als ik die twinkels in die ogen zie, is vast de lovend weer hier. Dan gaan we dan het eerste morgenlicht, tussen de zon op ik straal aan in zie. Als ik die twinkels in die ogen zie, komt vast de lovend vrij. In ieder ogenblik een schoon momenten wie. Het ligt wel een sterrenhemel, die nu danst hier om ons heen. Want het fonkelt en het glinstert, wij zien de bordstorken zoeken. Als ik die twinkels in die ogen zie, is vast de lovend weer hier. Dan gaan we dan het eerste morgenlicht, tussen de zon op ik straal aan in zie. Als ik die twinkels in die ogen zie, komt vast de lovend vrij. In ieder ogenblik een schoon momenten wie. Ja, zeker ook de leukste lied van Limburg. Zit er bijna op, Burger. Nog maar een paar leentjes. En let op, dan begint het om 8 uur. De top 1111. Met Jan Ridderbeeks. Goed geleen. Ook hij zit erin. Ja, we gaan ons luisteren naar DSM. Dat is toch lang geleden. Geachte buren, je werd door ons bedankt. Je kreeg een vlaai, als dank voor stank. Oh, dan moet ik even spieken. Je kreeg een vlaai. Dat is lang geleden. Ja, de ree is eigenlijk, kijk, daar stank nog niet zozeer. Ja, de lui klaagde wel en ik heb hier ook dikker de auto wit gehad. Maar ja, daar ging ze gewoon met om. Maar ja, toen heb ik op een gegeven moment een brief wordt rondgestuurd rondom de DSM bij Steen en een gedeelte van Glijn. En dat brief hebben we gewoon met geachte buren. We willen die bedanken voor de stank wat voor altijd produceert, wat je er last van hebt. Daar ging dat over. Ja, en wie ik dat hoorde, kreeg dat zo ging. Toen dacht ik van, hé, daar moet ik het met. We hebben een fabriek, hier zorgen we zwallen stank. En zien de auto's morgens met, dan werden we het krank. En als dat hier zo doorgeet, geloof me beste lief, dan komen ze weer aan een eigen bekkerie. Heb ik in de bakker bereid gevonden voor een vlijtebak, dank voor stank. Dat ligt hier nog. En we zijn ook voor de DSM gaan zitten aan de kant van de Steen Urmond daar. En hebben we die foto gemaakt. En in de eerste instantie hadden ze gezegd, ik hoor daar niks meer van. Maar ja, toch een week of 3, 4 later, toen komen mensen in de brief binnen van... ja, sorry, dat zogen ze toch niet als promotie voor DSM. Maar ze wensen me in ieder geval veel succes met het singeltje. Ik reed een vlaai, als dank voor stank. Zo. Ja, zeker. De best gewend dat het om nu genoeg begint, die top 11-11. Maar let op, morgen dus, dat liedje van Jan Ridderbeeks. Om 8 uur al, dan gaan we richting de boetezitting. Hoe gaat het? Is bijna tijd, hè? Ja, dat is Eén motto nog en dan kennen we van Durg. Maar dat weet hij de vorst. Heb ik het leukst Wordt moeilijk. Ja, inderdaad. Ja? Ja. Ja, ik dacht dat we hem lekker op de rit houden gezond. De eerste 2 zinnen geef ik dich nog, hè? Ja, dat is goed. Doorgaans optie sardelhuntjes. Ja, ik leuk verzonnen. Geef een keer 11 rundjes.
Dan gaan wij in Polonaise achterin. En vieren wij vastelovend met groot en klein. Dankjewel, Hunsel. Dankjewel, Sardellen. Voor wat ik hoor, jongens. Fijne vastelovend. Dit wordt vastelovend café. Tot volgend jaar. Ontzoeken. Weer van op een stond. Hoi. Dankjewel, hè. En het wordt goed, hè? Het wordt leuk. Ja. Hey, dan moest een rijke boer prins maken. En dan dat ze bij hem in het testament. Dat kunt het goed. Ja. Ja. Hey, zou hier tot slot de nu ook nog maar de vereniging gaat net geven. Ja. Want jongens, kom eens hoe daar ook. Stop eens met drinken op die eigen kas. Ja, en zing eens met zingen. Zingen dan. Toch heden. Maak ik het leukst van. Maak het een fijne vastelovend. En 4 zijn volgend jaar hopelijk met meer. Ja, dat hoop ik ook. Maak ik het zo van. leuk. Adieu. Ben zo leuk zijn op je. Tom. Tom, over het vragen. Erevorst. Of Frans of zo. Frans Pollux.